De vis uit de Noordzee wordt nog steeds heel duur betaald. Want hoe vaak vermelden kranten dat een kotter is verdwaald. De stormen dezer tijden brengen schepen in gevaar. Dus dat de vis duur betaald wordt, is nog altijd even waar. Een schip verlaat de haven in een maanlichte nacht. Stoere vissers zijn op gevaar bedacht. Plotseling dan de storm, de windkracht is enorm. De vis uit de Noordzee wordt nog steeds heel duur betaald. Want hoe vaak vermelden kranten dat een kotter is verdwaald. De stormen dezer tijden brengen schepen in gevaar. Dus dat de vis duur betaald wordt, is nog altijd even waar. De golven slaan steeds hoger op het dek van de boot. Voor de stoere vissers een strijd des doods. Het scheepje zal vergaan, door storm ten ondergaan. De vis uit de Noordzee wordt nog steeds heel duur betaald. Want hoe vaak vermelden kranten dat een kotter is verdwaald. De stormen dezer tijden brengen schepen in gevaar. Dus dat de vis duur betaald wordt, is nog altijd even waar. Dus dat de vis duur betaald wordt, is nog altijd